Beitelij. Morgenmiddag om 3 uur in Huisterwaard. Betinking van Juusheld Jan Bennis. Met meewerking van Pieter Welkes en Ommele Vries. Hoort zegt het voort. Boeren, burgers en Beitelij. Morgenmiddag om 3 uur in Huisterwaard. Bedenking van Juusheld Jan Bennis. Hoort zegt het voor. Nou, Jan Bennis is onthoofd met Salomon Levi. Ze kwam in opstand tegen nog de Fransen, nog de Spanjaarden. Want het was een oranje gezin. 3 uur in Huisterwaard. Bedenking van Juusheld Jan Bennis. Troch Pieter Welkes en Ommele Vries. Hoort zegt het voor. Zit die ook van Jan Bennis? Nou, net zo vol. Maar we moeten maar in Hinnetank. Zit die ook van Jan Bennis? Dat weer de man van de oproerkruis, hè? Zit die ook van Jan Bennis? Nou, net zo soort eigenlijk. Dat is die mij aan het kalmen oproer en die had ze eigenlijk voor de dadelijks onthoofd. Boeren,